Beste badmintonverenigingen en badmintonners, ik ben Hendrik Boosman, manager evenement en sponsoring bij Badminton Nederland en onderdeel van de werkgroep Nieuwe Competitievormen. En samen met mijn collega Johan Peters, manager competitie en toernooien. In de werkgroep zit ook nog Arjan Eerde, afgevaardigde van Badminton Nederland en lid van BCA Dropshot. En Lotte Maneschijn, lid van BCA Amersfoort. Wij gaan het hebben over nieuwe competities en wat kleine aanpassingen in de bondscompetitie. En wat gaan wij vandaag bespreken? Waarom een nieuwe vormen en nieuw aanbod? Wat willen we gaan doen op de korte en de lange termijn? Het eerste punt neem ik voor mijn rekening. Het tweede en het derde punt zal Johan Peters gaan toelichten. Nou, de reden waarom we over nieuwe competitievormen zijn gaan nadenken is dat eigenlijk al door de jaren heen, de afgelopen jaren, het aantal mensen wat in competitieverband deelneemt aan de competities steeds minder wordt. Nou ja, dat heeft een aantal redenen. Daartoe hebben wij ook onderzoek gedaan onder badmintonverenigingen en badmintonners. De resultaten daarvan kun je ook vinden bij de uitnodiging voor deze of bij dit filmpje en bij de info op badminton.nl. Dat kun je ook alles een keer nalezen op basis waarvan wij tot een aantal conclusies zijn gekomen met de werkgroep. Nou, als je deze onderzoeken leest en de resultaten ervan, dan is er een aantal redenen niet genoeg tijd om competitie te spelen. De huidige bondscompetitie, 8 partijen, waren vaak een hele dag weg. Dat kost veel tijd, verandering werkgezin. Mensen die kinderen hebben ook vaak weer wat minder tijd om competitie te gaan spelen of in ieder geval daar een hele dag aan te besteden. Niveau te hoog, wil niet in het weekend spelen, onvoldoende spelers. Dus het aantal spelers wat je nodig hebt om in een competitieteam deel te nemen. Dus kun je nadenken over competitievormen waarbij je wat minder mensen nodig hebt. En mensen willen soms geen enkel spel spelen of omdat ze wat ouder worden en of fysiek toch graag de dubbel spelen in plaats van de enkel spelen. Dus dit even kort de inleiding op basis waarvan wij tot een aantal nieuwe competitievormen zijn gekomen voor de kortere termijn en een aantal ideeën die we voor de langere termijn hebben. Bij deze wil ik graag dan het woord ook overgeven aan Johan Peters. Wat gaan wij doen op korte termijn? Nou, voor de bondscompetitie hebben we de mogelijkheid geboden om de 7e tot en met 9e divisie de periode van de competitiewedstrijden langer te laten lopen. Dus van september tot en met april. Gewoon 8 teams per afdeling. Daarnaast het bieden op het spelen van op een trainingsavond vanaf de 4e divisie. Dat houdt dus in dat ouders waarvan de kinderen in het weekend moeten sporten nu de mogelijkheid hebben om op maandag, dinsdag, woensdag, donderdag, vrijdag een competitiewedstrijd te spelen. Daarnaast willen we een dubbelcompetitie gaan opstarten. Wat is de dubbelcompetitie? Dat is een mannencompetitie bestaande uit 3 mannen per team. Spelen allebei, of alle 3 spelen ze 2 partijen. Dus 3 dubbels in totaal. Lekker kort, kan op een trainingsavond. Laagdrempelig. En in het voorjaar van 2021 willen we een duo-competitie gaan aanbieden. En de duo-competitie is een competitie bestaande uit 2 spelers. Spelen ook 3 partijen. Ook lekker snel klaar. Laagdrempelig. En wat we ook willen gaan doen op korte termijn is het aanbieden van een beginnerscompetitie. Deze willen we koppelen aan het platform Probeer Badminton.nu. Dus dat we ook de nieuwe leden mee kennis laten maken met het badminton-competitiespelen. Wat willen we op lange termijn gaan doen? Op lange termijn willen we gaan kijken naar het opzetten van een competitie voor de oudere badmintonners. Dat zijn dus leden vanaf 35 jaar en ouder. Mensen die over het algemeen geen enkel spel willen spelen. Dus gaan we kijken, kunnen we dat oppakken door meer dubbels en meer mixen te laten spelen. Daarnaast gaan we onderzoeken of we de competitie opzet voor de reguliere competitie met de mannen en vrouwen kunnen aanpassen. Nu is het heel vaak een probleem van dat er te weinig dames zijn. Dus wat kunnen we gaan kijken? Hebben we minder dames nodig? Kunnen we het met meer heren doen en toch hetzelfde aantal dames? En eventueel nieuwe vormen die we nog tegenkomen. En als jullie nog ideeën hebben voor hele leuke competitievormen, laat het ons weten. Dan gaan wij kijken wat we ermee kunnen. De vormen kun je sturen naar wz@badminton.nl. En daarnaast danken wij jullie voor deze aandacht voor het filmpje.